Ik heb me niet aan de achterdeur gewaagd. Maar dit gaat over iemand die al moeite genoeg had met voordeur. Het gedicht heet Schietmasker. Vannacht was het dan zover. Tegenstribbelend als een paard in een slachthuis werd hij binnengebracht. De man die zijn chestnut mare had gedekt en mij daarmee tot veler verrassing primitief had verwekt. Daar stond hij dan eindelijk, gelassood voor me. De man met zijn beslagen bril en nicotinetanden. De man die zijn mooie merrie telefonisch informeerde dat hij wat later thuis zou keren. Zijn bord werd dan zwijgend verwijderd en ik lag later tussen 4 muggenbloedbadmuren te wachten op wat telkens weer zijn vrolijke verrassing was. Tipsy, teut, beschonken, ladderzat, Lazarus, laveloos. Ging hij de merrie sarren, slaan of vruchteloos dekken? Ging hij lallen, loeien, machteloos sproeien? Eerst maar eens die loper in dat slot, verdomme. Ik zet het slachthuispistool tussen zijn ogen. En dan schiet ik. Wakker. Het tweede gedicht heet Helder. Je daalt een glazen trap af in je hoofd en waait naar binnen in een glanzend meer. Het water om je heen rolt vloeiend weg tot aan de rand van je gezicht en loopt over. En je zwemt, en je zwemt, en je zwemt door je heldere gedachten. En dan het laatste gedicht. Dat heet Aotearoa. Hier zit ik in een stoel op een planeet. En het stormt in mijn levende schedel. Maar de maan schijnt onverstoorbaar. De maan mediteert in de hemel. Laat wolken als gedachten langsdrijven. In het jaar bla bla bla, what the fuck is een jaar anyway? Oké, het is zomer. Contact is ongelijk aan eenzaamheid. Die dingen aan die dingen heten bladeren aan bomen. De wortels zijn hun ankers in de grond. Daarom flikkeren ze niet om. Zij hebben geen zorgelijke breinen zoals wij. Maar kijk, het licht alweer op. Een wolk onthult de kraakheldere maan. Zoals toen, in dat land van de lange witte wolk. Wij liepen tussen heuvels, hand in hand, over lavazwart gravel. Alles was nog mooi. Zelfs wij waren knerpend onsterfelijk. Ik dank u. Dankjewel Harry, het is pauze.